van vanavond wordt er weer trek beloven. En het komt wel lekker wees. Good thirst quencher. It's my voice, huh? It's my voice. Okay. Papi, kijk, kom uit die video uit. Ja, ja, ja. Fitty. Hi. Fitty. Oké. Hou op. Papi. Oké. Kom maar. Kom maar. Baba. Papi. Nee. Je is altijd zo zoet, zien. Je is altijd zo zoet.